Lisette Wagenaar brengt de bal dan Jip achterin. Ja, heel goed achterin. Verrast een mooie Fenna Soinstra. Poer best opslooien. En dan kom je van Skinner sowieso over om. Dat is zoals gelijk. Lisette Wagenaar. Achterin met Fenna Soinstra. Die bal is te mooi. Die wordt bobbel alles in de slooien. En dan mag je het eerste bordje. Dat is nog nooit per toer. Van Margriet Koelmans, Leonie van der Graaf en Fenna Soinstra. Zo is jou voor. En een hele dikke keers. Lisette Wagenaar. Brengt hem tussenin. Ja, dat kan Fenna Soinstra niet mooi. En dat betekent dat het betoer van Lisette Wagenaar, Imke van der Leest en Gerike de Groot brutaal mooi onderleiding gaat in deze finale. Mooi spullen met de eerst. Lisette Wagenaar. Achterin bij Fenna Soinstra. En dan beeldt er maar een lietskeertskoer. Ze brengt hem voorin. Nee, tussenin. En dan let... Oh, en dan jou de karma's erin. Wil ze het Gerike de Groot de van ons weer die bal boeten weer. Nou, protest is net zo onhoudend. Dan is het een zitbal. En daar mooi alles weer in het liekwicht. Treien eerste gelijk. Margriet Koelmans kent voor haar patoer de 4 bordjes onder Telegraaf brengen. Maar Gerike de Groot denkt aan een jusje oorzoer. Die slaat deze bal nog boppen. En mooi, zo is Fjouwer. Margriet Koelmans. Achterin bij Gerike de Groot. Nee, die is net voor. Die kent Leonie van der Graaf dan voor het routinier. Dat doet ze, maar Lisette Wagenaar zwakker ervoor dat het een keers beeld. Keert wel een meter als het zien. Fjouwer om het rijden. 6 Fjouwer. Alle in het vaddel van het parcours van Margriet Koelmans. Als Lisette Wagenaar opslaat en dan kan die bal het perk net herrie. Nee, die bloot aan de boetekant. Toch die scheve onderin. En mooi wordt het 4 om het rijden. Op een ei, Lisette Wagenaar. En dan is Fenna Soinstra er goed onder. Regent die bal op de boppen. Twaggelijk. Op een ei, Lisette. Voorin bij Leonie van der Graaf. Die hier wat oorzien gedacht, maar dan liet Gerike de Grote bal ik nog onder de troklippen. En wordt het een keertje Sjinnebob aan. Is het nou de beurt van Gerike de Groot en die kreeg in het vorige eerst 3 bobbeslagen Sjen. Net een hoopje voor haar dat het web had. Nee, dat kan er nooit meer eens 12 worden, want dan in de Sois al bereikt. Fenna Soinstra, mooi de eerste. Ja, mooi de eerste. 4 om het rijden en Fjouwer 2. Dus de opslag gewoon om. Terug Imke van der Leest. En die roept dan lid. Ikzelf. En mooi. Plaatsen dan de zitbal. Imke van der Leest. Oh, dan is het perk een heel eind. Dan is het 6 Fjouwer van de betoer van Margriet Koelmans. Leonie van der Graaf en Fenna Soinstra. 6 Fjouwer en 4 om het rijden. Margriet Koelmans maakt het zij deze PC uit. Brengt de bal voor hem, Imke van der Leest. Die laat die bal door de hoeken. Ja, moet op 10 keer. En dan mooi. Is deze PC de 24e van de betoer van Margriet Koelmans. Leonie van der Graaf en Fenna Soinstra. Zij winnen op 4 om het rijden en 6 Fjouwer van Lisette Wagenaar, Imke van der Leest en Gerike de Groot.